vandaag is het 26 januari. 26 januari is de Werelddouanedag. Dus dan vieren we, alle douaneorganisaties in de hele wereld vieren dat wij samen de douaneorganisatie mogen vormen. Wij zorgen voor een veilige samenleving. Dus wij controleren het grensoverschrijdend goederenverkeer. En we zorgen dat er alleen binnenkomt wat er mag binnenkomen. En daarmee beschermen we gewoon de veiligheid, de gezondheid, het milieu. Ja, het thema dat is uitgekozen door de Werelddouaneorganisatie. En dat is eigenlijk zorg voor de volgende generatie en zorg voor de samenleving. Dus we willen de volgende generatie ervoor zorgen dat die ook de kennis heeft die binnen de huidige douaneorganisatie is. Ja, we hebben vorig jaar al een aantal nieuwe medewerkers geworven. Ook dit jaar hebben we weer veel vacatures. En daarnaast gaan een aantal ervaren collega's met pensioen. En we gaan dus nieuwe mensen werven en we zorgen ervoor dat die ervaren douanemedewerkers de kennis gaan overdragen. Dus we gaan mensen opleiden en meenemen in de praktijk.